Na 48 jaar valt het doek van Café de Phoenix in Jisterum. Naast de kroeg is er inmiddels ook een eerlijkse radiomarathon bijkaan. De 20 FM. Die traditioneel elk jaar ook sluiten met een feestjonne. Maar vindt dat feest nog wel trok om dat de Phoenix eraan net meer is? Daar komen we hier wel iets, denk ik, waarom. Ja, We hebben een locatie vinden. als ik die jongens ken, dan komt er wel een piratenfeestje achter waar je ergens. Of bij weet ik niet, maar het zal best in de buurt wel hier van Jisterum. En zou het dan wat hetzelfde wijzen als hier in de Phoenix? Of? Nee, dat denk ik niet, want het had zijn charme natuurlijk. Het is een mooi ouderwets kroegje. Ja. Ik zei het wel eens, volgens mij er in 40 jaar niks verbouwd of in 50 jaar. Nee. Maar dat vind ik wel wat hard. Maar elke artiest die komt, vindt dat ik wat hard. Dus je wel goed mensen in de band, maar dan met geloerd, het had ik wel wat. Het is net alleen het jongens het slecht. Maar als ik het goed begreep, jij bent dus hier gewoon wekelijks te vinden in de Phoenix. Nee. 1 keer in de 2 weken. Maar een feestje? Maandelijks. Maandelijks. Ja, Als er een ja, feestje is, dan ben we er. Ja, Dus het is mooi jammer dat de kroeg tijd wordt van je. ja, echt absoluut. kut. Ja. Ja, we zitten hier altijd naar je volleybalwedstrijd, hè? Ik zou leuk je nog volleybal. Ja. Ik doe volleybal, Maar je zit er mooi uit. Ja, ik zei het eens even. Een klein feestje, wie schreeuwt wat van mij. Ja, en nou moet maar wat oorziek hebben. Ik kom hier al 24 jaar. Oeh, dat is min. Ja, Hoe vaak kom je hier dan? elke dag. Ja, elke dag. dag. Ja. Wat oorziek. Ja, nou gaan we naar jou, joh. En naast de teleurstelling bij de beziekers zie ik zanger Beurt die het graag hoort jongen. Ja, doodzonde joh, voor de buurt en voor de omgeving. Altijd jammer als de kroeg stopt en vooral als het goed loopt. Is Beurdy wel vaker bij de Phoenix geweest? Ja, ik ben niet vaker geweest, dat is jaren geleden. Dat was in de tijd nog met Seert en Romy. En dat we altijd feest hadden in Friesland. Veel gezongen in Friesland. Toen was de sfeer hier ook goed? Ja, dat is altijd goed. En de mensen accepteren je wie je bent. En het is niet zo, hè, dat sommige mensen zeggen, die Friesen die praten met Fries. Maar jullie passen je toch altijd aan het gezelschap wat er is. En ja, nou ja goed, ik zing dan ook wel in het Gronings met mijn ogen dicht. Ja, en nog steeds mag dat hè, in Friesland. Ja, Dat is hartstikke allemaal geaccepteerd. Kom je gewoon al hier op RTV NOS. En die handen, die handen, die handen.